Peter Jackson's The Lord of the Rings trilogie. Wat valt hier nou over te zeggen wat niet al lang is gezegd? Afgezien van dat deze films geniaal zijn, niet genoeg gezegd althans. Maar lang niet iedereen was lyrisch, zeker niet toen de eerste film nog maar net in première ging. Sommige filmcritici vonden The Fellowship of the Ring te langdradig. Fans vonden dat de essentie uit het boek niet terug te zien was in de films. Net als Christopher Tolkien, hoofd van de Tolkien Estate, die de reeks beschreef als actiefilms voor pubers. Maar toen het tweede en derde deel eenmaal uit waren, konden meer en meer mensen het waarderen als één compleet verhaal. Een epos van het kaliber van Lawrence of Arabia. Ik weet nog dat ik één nacht zo nodig op moest blijven om de Oscarceremonie af te kijken, tot de ergernis van mijn moeder. Sandro Alga, naar bed nu! Nee! Gewacht! Dit is filmgeschiedenis. Ik haat je! Het laatste is een dramatisering van de gebeurtenissen. Maar The Return of the King won 11 Oscars. It's a clean sweep. The Lord of the Rings, The Return of the King. En hiermee ging Peter Jackson's The Lord of the Rings de geschiedenis in als een van de beste trilogieën aller tijden. Zelf zou ik het niet gelijkstellen aan The Godfather. Oké, laat ik het anders verwoorden. Voor zo'n groots project als een driedelige verfilming van een van de beste fantasieverhalen uit de 20e eeuw, is het logisch dat er wat imperfecties in voorkomen. En dat ook niet alle elementen uit het boek even goed naar film te vertalen zijn. Een bekende klacht. De machtige adelaars bieden de helden alleen maar hulp op cruciale momenten. Waarom dragen ze Frodo dan niet meteen naar zijn eindbestemming? Omdat ze in het boek kunnen praten en duidelijk uitleggen waarom ze het niet doen. Het zijn geen slaven, ze hebben ook gevoelens. En bovendien beschreef Tolkien niet in detail hoe goed ze kunnen vechten. Dat is een groot probleem bij deze verfilmingen, waar ik zo wel op terugkom. Over het algemeen zitten deze films heel dicht bij het bronmateriaal. Het verschil zit vooral in de details. Tom Bombadil en Glorfindel gaan eruit, de veldslagen worden uitvergroot, Aragorn is niet meer een zelfverzekerde troonopvolger, maar een onwillige held, en Legolas is de zoon van Keanu Reeves en Chuck Norris. Alle goede boekverfilmingen hebben veranderingen nodig. Maar als je dingen verandert, moet je ook rekening houden met de invloed die het heeft op het geheel. Ik vond het tempo in de eerste film bijvoorbeeld te snel. De personages hebben ontzettend veel haast en daarom heb je weinig stille momenten om te kunnen ademen. Deel 2 en 3 weten daartegen wel het juiste tempo te vinden, hoewel veel mensen het einde weer te lang vinden. Zelf weet ik echter niet wat ik uit het einde zou moeten knippen, behalve deze scène dan. Zo overbelicht. Het lijkt wel een Masmil reclamespotje. Maar wat mij betreft is het probleem niet dat ze te weinig dingen eruit knippen, maar eerder te veel. Er hoort eigenlijk een hoop tussen deze scènes in te gebeuren. Dit einde was al 100 pagina's lang. En als je alleen de sleutelmomenten daaruit neemt, voelt het als een ophoping van losse scènes met te weinig samenhang. De film nog langer maken was geen optie. Je kunt het wel oplossen door meer dingen inhoudelijk te veranderen. Maar Jacksons grootste blunders zijn in mijn ogen de momenten waarin hij juist wel besluit van het bronmateriaal af te wijken. Hij heeft namelijk de neiging om bepaalde aspecten in het verhaal te overdrijven. En is zeker niet vies van een aantal Hollywood-clichés. Neem nou de relatie tussen Frodo en Sam. Toen ik The Two Towers in de bioscoop zag, voelde het net alsof ik onderdeel uitmaakte van een sitcom-publiek. It's your Sam. You can't possibly leave without saying goodbye to your Sam. Jap, of dit nou de bedoeling was of niet, het acteerwerk in combinatie met de zoetsappige dialogen voorzien deze vriendschap van romantische ondertonen. Vond Jackson dat er te weinig romantiek in het verhaal zat? Dat was volgens mij wel de reden om Arwen een grotere rol te geven. In het boek was er slechts een achtergrondfiguur, maar hier is ze prominent aanwezig op elke poster. Als je meer sterke vrouwen in je film wilt hebben, prima! Het boek is 60 jaar oud en tijden veranderen. Maar ze was in principe al geen actief personage. Ze zit de hele tijd thuis. Een grotere rol probeerde ze haar wel te geven. Ik had echter het gevoel dat ze haar als personage niet konden plaatsen. Eerst zien we haar als een soort dappere krijgster. Daarna is ze vooral een huilende prinses. En daarna is ze stervende om de een of andere vage reden. Oh, en ze zou nog een steentje bijdragen in de slag om Helm's Deep. Maar ze werd later eruit geknipt. Ik kan me eerlijk gezegd ook niet voorstellen dat dit laatste een goede keuze was geweest. Éowyn is de heldin van dit verhaal, die zich als man moet verkleden om mee te mogen vechten. Als vrouwen met een zwaard de normaalste zaak van de wereld waren, had dit haar ook minder speciaal gemaakt. Dit was niet de enige keer dat Jackson zich bedacht tijdens de postproductie. Aragorn zou het persoonlijk opnemen tegen Sauron in de laatste veldslag. Ook dit werd gefilmd, maar Jackson realiseerde zich dat dit gevecht Aragorns rol zou ondermijnen. Hij is een held omdat hij de vijand afleidt, niet omdat hij de machtigste tegenstanders verslaat. Daar heb je andere personages voor. Legolas, jij hier? Hij is echt mijn minst favoriete personage. Hij is gewoon te perfect.
En oké, J.R.R. Tolkien zelf beschreef zijn helden als mythische, bijna onverslaanbare vechters. Was die Tolkien, die lustte wel een borreltje, hè? Maar in de films nemen de stunts van Legolas belachelijke proporties aan. Ik ben geneigd Christopher Tolkien gelijk te geven. Dit is gewoon kinderachtig. Het grootste probleem met dit personage is dat hij je zelfs de geloofwaardigheid van een fantasieverhaal ter discussie doet stellen. Je vraagt je al snel af waarom hij niet in zijn eentje naar Mordor gaat. One does not simply walk into Mordor. Simpelweg Mordor binnenlopen was niet stijlvol genoeg geweest voor deze superelf. Hij zou naar binnen rijden op de hoofden van 2 dwergen. Ik weet niet of het woordenboek van Nieuw-Zeeland het woord subtiel bevat, maar Peter Jackson heeft hier duidelijk niet van gehoord. Alles wordt aangedikt. Ik kan hier wel uren over doorgaan. Gimli is veel te klunzig, Denethor is te krankzinnig, Merry en Pippin zijn een stelletje stoners en Gollum is het beste CGI-personage aller tijden. Kijk, dit is nou een voorbeeld van een artistieke keuze die goed heeft uitgepakt. In de extra scènes die hij krijgt, komt zijn gespleten persoonlijkheid veel meer naar voren. Er is zelfs een moment waarin hij zijn kwade kant verstoot. Hierdoor wordt hij meer dan een ellendig mormel. Hij is grappig en soms zelfs schattig, maar ook tragisch. Zelfs mijn moeder kreeg op den duur medelijden met hem. En zij is niet zo van CGI-monsters. Het is tegenwoordig in de mode om de Hobbit-trilogie af te kaken wegens alle rare keuzes die Peter Jackson daarin maakte. Ik vind echter dat zijn slechte gewoontes al grotendeels aanwezig waren in The Lord of the Rings. Maar er is een reden dat het me niet zoveel kan schelen. En dat noem ik het awesome factor. Je hebt van die films met veel minpuntjes. En als je de mierenneuker uithangt kun je ook moeilijk van ze genieten. Maar dat doe ik niet, omdat deze films awesome zijn. Voor elke Legolas heb je minstens 1 Gollum. Voor elke scène waarin Gimli de grapjes uithangt, heb je minstens 1 scène waarin Bilbo Peter Jackson's The Lord of the Rings is net als crack. Je krijgt er maar geen genoeg van. Als het op tv komt, ook al staat het al op Netflix, ook al heb ik het op Blu-ray, ik moet het afkijken. In een donker, geïsoleerd kamertje. Je had helemaal geen vrienden om mee te kijken. En na 11 uur zijn mijn ogen volledig gewend aan het donker. En heb ik een hele stijve nek. Ja, die Gandalf die komt een weekje logeren in Frodo's holletje. Nou, het is gewoon een oude poep. Gewoon een oude poepstampert met een puntmuts. Dat is het gewoon. Maar die had het gelijk gezien, want die haalt die ring uit een assortiment van gloeiend hete open haard. Maar die hele ring is geen eens heet. Dus die Gandalf denkt bij zijn eigen, godverdimme, het is een toverring. Want anders had ik mijn klauwen wel verbrand. Nou, er staat er ook met grote letters op. Ik lijk dan wel een lelijk ding, maar nee, ik ben een toverring. Dus die Gandalf zegt, jullie moeten dat ding als de sodemieterij gaan vernietigen, want anders dan word je onzichtbaar en nee, de pop aan het dansen. Nou, je kunt hem alleen maar vernietigen door hem in een hele andere open haard te gooien. Maar die andere open haard, die is zo godskoleren eind weg, dat ze doen er een hele boek over om erheen te lopen. Ja. En dan ben je nog ineens op de helft.